Het wie in eerste instantie gewoon een wild idee van een paar vrienden. Een vlot om mij over de Frieske Marne en de Waadzee te varen. Het ontstaan van Sterke Jerke 1 is voor een groot deel aan Chris te danken. Wij waren vroeger klasgenoten met een hele groep. Kwamen elkaar na jaren weer eens tegen, toevallig in de kroeg, hoe kan het ook anders. En daar werd met name door Chris ook op gehamerd: jongens, dit moeten we vaker doen. Het is gezellig, met meer bij elkaar komen. En zo ontstond het idee voor een vlot. Ik weet nog dat ik de dag erop wakker werd en dacht: ja, toch, leuk hoor, biertje op. Maar daar ging de telefoon en ja jongens, ik heb 24 ton geregeld, dus we gaan aan de slag. En zo is Sterke Jerke 1 ontstaan. Maar de ideeën waren heel iets groter, als de Marne en Zeeën. Bij de Sterke Jerke 2 maken de Malië een oerstek over de Noordzee naar Londen. En in 1979 kwam een reis naar Curaçao in beeld om te vregen voor de plastic sop. Curaçao waard krek net helle voor de kust van Bonaire, vergiert vlot. Hoe kregen ze een protte media-aandacht voor de reis en haar doel. Het avontuur door de Atlantische Oceaan wie voorbij. En dat vond Chris jaren later nog altijd een schande. Ja, hij is er niet meer. Anders zeg ik, we stapelen op en we gaan weer. Is dat zo? Ja. Ik ben al voor een avontuurtje te parren hoor. Dat zit erin en dat blijft erin natuurlijk. Dat Chris een echte levensgenieter wie, waar ik duidelijk trots zijn wens kon mij een feest afskiën van zijn vrienden te nemen. Hij wou afscheid van ons nemen als Sterke Jerke mannen en vrouwen met een feestje. Dat was typisch Chris. Dus we hebben vandaag 3 weken geleden in Wouters hier in Leeuwarden zijn we bij elkaar gekomen. Daar is de drank rijkelijk gevloeid, het bier en de wijn. Zoals Chris wou, lekkere hapjes erbij en het was een hele gezellige middag. Tot het moment dat je afscheid moet nemen. Want dan weet je, ja Chris, ik zie jou nooit weer. Dus het afscheid was natuurlijk vreselijk, maar op zich het feest. Alleen al het feit toen ik binnenkwam, naar Chris toe liep en hem even aankroop. En hij zei: we maken er een gezellig feestje van, Wilfred. En ja, dat was typisch Chris. Zo positief in het leven, zo sterk, onvoorstelbaar. Maar het verhaal houdt net op, want in 2020 komt er een nieuwe Sterke Jerke. Die met een jonge bemanning het wetter opmat en op een nieuwe omdenken vreeg je wel voor al het plastic in de oceaan. Het is Chris een uitdrukkelijke wens om hier mee door te gaan. Hij wil dat wij doorgaan en dat hebben we hem ook beloofd. En dat zullen we ook zeker doen. Die Sterke Jerke 4 die komt er. Chris Zwijgman is 64 hier.